sponsor van dit weekend. Het spektakelstuk, het sluitstuk. Formula 1, de Heineken Formula 1 Dutch Grand Prix. 72 ronden hier op circuit Zandvoort. De auto's zijn inmiddels op weg voor de formatieronde. De laatste ronde hier over het circuit voordat we met de race van start gaan. Mijn naam is René de Boer. Ik mag u akoestisch begeleiden door de actie op de baan. En ik doe dat samen met mijn Britse collega, the voice of Formula 1, Mr. Bob Constantinos. Thank you very much indeed. Good afternoon everyone. Are you having fun out there? Are you enjoying it? We're ready to go for 72 laps of this Heineken Dutch Grand Prix round 13 of the FIA's Formula 1 World Championship. We've got 19 cars on the grid, 20th in the pit lane, ready to go. They are on their final parade lap. We're expecting a race of, well, 1 or 2 pit stops, the possibility of 1 pit stop, probability of 2 pit stops, but also some rain in about 5 minutes, according to a message to Fernando Alonso. Zo is het inderdaad. Over 5 minuten zou er eventueel een regenbui worden verwacht. Helaas was de informatie die we zojuist kregen via de boordradio naar Fernando Alonso. En dat is wel een probleem. Maar goed, dan gaan we kijken hoe we daarmee omgaan, hoe de rijders daarmee omgaan en de teams daarmee omgaan. We krijgen informatie dat het circuit volledig is uitverkocht. Het totaal aantal bezoekers over dit weekend van 305.000 mensen. Absoluut indrukwekkend. Dat bent u namelijk. U en jij allemaal hier op en rond het circuit. Dank dat u alle hier bent en voor een geweldig spektakel, een geweldige sfeer hier op Zandvoort zorgt. We hebben 1 rijder die in de pitstraat staat. Dat is Kevin Magnussen. Daar was sprake van een technisch probleem. Dus wellicht zou dat goed teken kunnen zijn voor Max Verstappen. Naast hem Lando Norris, dan is het George Russell, Alex Albon op de tweede rij, Fernando Alonso en Carlos Sainz op de derde rij, Perez, Piastri, Leclerc en Sargent. Dat is de top 10. We wachten op de groene vlag en dan gaan de 5 lichten aan. Die gaan nu uit en zijn is voor de Grand Prix 72 op Zandvoort. Max Verstappen aan de leiding. Buiten aan de binnenkant de Duitslandbocht in. Voert het veld door de eerste ronde. Lando Norris verrent zich bijna. Lastig, we zien de rookwolken opstijgen. Maar Max Verstappen absoluut geen enkel probleem. Door de Gerlachbocht, op weg voor de eerste keer. De Hugenholtz in, de kopbocht. U kunt dat allemaal zien op de beeldschermen. En als u hier langs het circuit bent. Max Verstappen aan de leiding. Heeft al een mooi gat geslagen naar Lando Norris. En we zien de actie. Zonder problemen. Het volledige veld door de Hugenholtzbocht. Door hun rug op weg door de Slotenmakerbocht naar het schijfvlak. De kritische bocht waar veel rijders eraf zijn gegaan in de loop van het weekend. En Max Verstappen heeft al een mooi gaatje geslagen. Bob. Max Verstappen disappearing already off into the lead from Lando Norris, and up into third place is Fernando Alonso, and then George Russell, Alex Albon, and then Carlos Sainz. But Sainz may well have overtaken Albon now, or has he dropped back a little bit? No, Albon's there still, and then it's Sainz ahead of Perez. Carlos Sainz die Sergio Perez ingehaald heeft, gepasseerd. Daarmee de 6e plaats heeft overgenomen. Maar Max Verstappen nog steeds aan de leiding. En het lijkt erop dat we wat regen zien op de achterkant van het circuit. Inderdaad, de hoogte van de Hansresbocht. We zien de regen op onze camerabeelden schijnen. En nu inmiddels ook hier op start en finish. Regen op start en finish.